de wond in je verwachtingsvolle hart. Want moeder, wij zijn waarschijnlijk niet geworden wat jij had gehoopt. Ik heb deze voorstelling gemaakt naar aanleiding van het ouderdomsproces van mijn moedertje, Jopie. Wij buigen ons vanavond over de vraag, hoe zorgen wij voor onze laatste levensfase? Die twee jaar geleden eigenlijk de diagnose Alzheimer kreeg. Ik ben degene geweest die haar in een verzorgingshuis heeft geplaatst. En ik snap u terecht de vraag hoe dat zover heeft kunnen komen. Hoe gaat mijn moedertje dit doen? Hoe ga ik dit doen? En hoe doen wij dit als maatschappij? Dus die vragen die popten op. En daar probeer ik in deze voorstelling eigenlijk op een hele speelse manier, samen met de bende van Alzheimer, antwoorden op te zoeken. Lopen, zou ze. Dansen het liefst. En desnoods op verband sloffen. Het is ook vanwege de vorm, vanwege de open vorm, is het eigenlijk een vergadering, een bijeenkomst geworden waar iedereen aan deel kan nemen. Omdat iedereen op het punt staat of ouder te worden, of ouders heeft die ouder worden, of vrienden, of in zijn omgeving daarmee te maken krijgt. Omdat het nu eenmaal onlosmakelijk met ons leven verbonden is. Kan je hier dus gewoon iets neerzetten waar je hulp bij zou willen? En dat zet je dan terug in de molen? Iedereen heeft een beeld over hoe die dat laatste deel van zijn leven zou willen doen. En mijn moeder die wil niet naar een verpleeghuis. Gewoon niet! Had ik gewoon moeten zeggen, man, neem afscheid. Kijk goed. Het is je prachtige huis. Bedank het. Bedank het, want je komt hier niet meer terug. Liefdevol bemoeien met elkaar. Ik denk dat ik daar graag een voorstel voor zou willen doen. And have the summer's night.